Katja Schuurman haar doorbraak kwam met haar rol als Jessica Harmse 1994 tot 1999, in de tv soap Goede Tijden, Slechte Tijden. Ze vormde met GTST-collega's Guusje Nederhorst en Babette van Veen de meidengroep Linda, Roos Jessica, waarmee ze in 1995 de nummer 1 hit Ademnood maakte, en de latere singles Alles of Niets, Lange Nacht, Goeie Dingen, Druppels en 1999X. In september 2024 werd bekendgemaakt dat Schuurman zal terugkeren in goede tijden slechte tijden. Wat Katja tegenwoordig allemaal doet durven we je niet te zeggen. Een beetje reclame maken voor schoenen hier, een podcastje opnemen daar. Het leven van een BN'er is zwaar, he al zwaar. En dat eist soms zijn tol. Ze gaan dan ook allemaal op, we Simon Keizer ging op retraite zonder zijn gezin in Costa Rica, Rolf Sanchez ging zelfs op een stilte en zo kunnen we wel even doorgaan. Ook voor Katja is de koek nu op, klaagt ze in Baumonde. Katja is helemaal overwerkt, het is 2,5 jaar geleden dat ik voor het laatst een week vakantie heb gehad. Ik heb te veel gewerkt en het privéleven vraagt ook aandacht en energie. Er was weinig ruimte over voor mezelf. Katja is zo druk dat ze zelfs te laat was voor dit interview. Het spijt me dat ik zo ontzettend rommelig ben. Morgen ga ik eindelijk op vakantie en dat is echt nodig, want het wordt er niet echt overzichtelijker op. Katja doet per ongeluk suiker in haar thee. Shit, wat doe ik nou? Ik drink helemaal geen suiker in mijn thee. God, wat ben ik weer chaotisch. Ik word niet echt scherper van moe zijn. Ik ben aan het einde van mijn laat-eindje. Het gaat echt niet meer, Katja doet zelf suiker in haar thee. Er zit maar één ding voor Katja op: je raadt het al, eerst een weekje met een vriendin naar Ibiza, daarna naar Griekenland en ik eindig in mijn eentje in een Ayurvedische yoga retreat in Sri Lanka midden op het strand. Ik denk dat het voor iedereen goed zou zijn om in elk geval tien dagen per jaar in je eentje te zijn. Man, wat heb ik daar zin in? Ik kan wel huilen als ik daaraan denk. Katja, de dagen zijn zo druk dat ze niet eens meer kan koken.